We hebben de liedjes hier geschreven, dus alles wat hier gebeurde, daar gaan de liedjes over. Taco is back, no more worries. Taco is back, no more worries. Taco is back, no more worries. Dit is een van de nieuwste liedjes van Henk en Melle, bekend van onder andere Hallo Fenray en Smutfish. Het nummer maakt deel uit van een gloednieuw album dat dankzij een crowdfundingsactie op cd verschijnt. Inspiratie haalden de heren uit een ochtendje terras zitten bij ijssalon Florentia. We hebben de liedjes hier geschreven, dus alles wat hier gebeurde, daar gaan de liedjes over. Over de winkels en de mensen die er zaten en mensen die langsliepen en dat soort dingen. En waarom Florentia? Als ik op een terras ga zitten, dan is het meestal hier zo. Omdat het gewoon wel prettig kijken is naar het verkeer en het is niet een... Echt een idyllisch terras of zo, maar het is gewoon wel heel ruim of zo. Er komen allerlei soorten mensen. Dus het is niet één soort mens dat hier koffie drinkt. Dus dat vind ik ook wel heel erg leuk eraan. Taco is back, no more worries. Taco is back, no more worries. Taco is back. En ook achter dit liedje zit een speciaal verhaal. De heren lieten zich inspireren door Taco Gorter van Rock Palace. Hier tegenover heb je de Rock Palace. Ik hoorde laatst dat de taco weer terug is bij de Rock Palace. Ja, en toen zeiden ze tegen elkaar van, dan is het Taco is back. No more worries. Het album is vanaf 21 april verkrijgbaar.